Lieve mensen, ik ben Boyke. Welkom back to another adventure with Boyke. Vandaag zijn we weer buiten, maar het weer is niet zo mooi. Het is hartje winter. Het is ongeveer 4 graden. We gaan vandaag naar onze kas in Almere buiten. We gaan daar kijken wat er te beleven valt. Heel veel mensen hebben mij gevraagd: hey Boyke, je bent een paar keer ben je in de zomer geweest, maar hoe ziet de onze kas nou in de winter uit? Wat voor plantjes en groentes worden dus eigenlijk geplant? Wat kan je daar vinden? Toen dacht ik bij mezelf: hey, het is nu winter. Het weer is echt slecht. Het gaat zometeen echt vet regenen hier ook. Dus ik zou zeggen, nou laten we snel naar binnen gaan en dan kunnen we kijken wat ze eigenlijk verbouwen in de winter. Dus in onze kas in de Almere buiten. Volg mij en dan gaan we samen op adventure. Nou, we gaan nu even binnen even kijken. Het is niet echt druk. Normaal is het wat drukker. En ja, ze houden wat workshops hier. Ze houden wat andere dingen. Vanaf hier kunt u water doen. Nou, oké. Nou, we gaan even kijken. Ik ben benieuwd wat er eigenlijk te zien valt. Nou, zoals je kunt zien hebben ze dus andere soorten groenten. Ik zie amsooi. Met een amsooi. Ja. En het is ook best wel kaal ook. En de pepertjes, ja, die zijn er wel. Maar die hebben het een beetje moeilijk. Ja, ik zie echt heel veel amsooi. Pepers hebben het een beetje moeilijk, een beetje amsooi. Wat bananenblad. Ja. Nee hoor, nee. Ja. Nou, ik heb het gehoord, sommige mensen die willen niet op beeld. Dat is ook geen probleem. Dat is helemaal geen probleem. Wat er nog wel is. Kijk, lemmertje is er nog wel. Die doet het wel. Dus zo. De lemmertjes doet het wel. En verder ziet het echt winters uit. En sommige plantjes doen het nog wel, sommige weer niet. Ja. Kijk die maar, het ziet er echt heel leeg uit. Ja. Zie je? Ja, en hier, wat moet ik hier nog van zeggen? Die is gewoon vergeten om het op te ruimen. Ja. Misschien wordt het nog later gedaan of zo. Maar ja, alles hangt er nog een beetje. Eigenlijk moet je het ook opruimen, mensen. Ja, god. Want kijk, hier ook de buren, die hebben dus geplant. En wat krijg je dan? Kan de schimmel, hè, dus, die kan eigenlijk ook overslaan naar de andere planten. Dus de andere gezonde planten kunnen ook schimmel krijgen. Dus ja, dat speelt ook nog hierin. En het ruikt een beetje muf, schimmelachtig ruikt het hier. Normaal is het niet. Normaal is het altijd een beetje groen, gras wat het ruikt in de zomer. Maar nu ruikt het echt het muffe geur. Kijk, en deze. Ja. Ja. Kijk maar. Ja, mensen ruimen het niet op. Het is te veel werk. Misschien is het eenmalig. Ik weet niet. Dit is ook de eerste keer dat ik in de winter kom. En als ik dit zie, dan denk ik van oké. Dus zo gaat het ook. Terwijl als je aan de andere kant kijkt. Ja, zo hoort het eigenlijk in principe. En niet zo. Niet iedereen is natuurlijk zo, weet je. Dus er zijn ook genoeg waar het wel schoongemaakt is. En nou kijk hier, zoals hier. Ja.
Heb je koolsoorten. Ja. Zie je? Deze is echt goed bezig. En deze is al ook goed bezig in bedden. Uien of knoflook, volgens mij zijn het uien dan aan de ene kant. Ja. Dus ja. Dus lekker veel amzooi. Kijk, hier hebben ze dus ook geplant. Ja. In bedjes gewoon gemaakt. Laten we hier binnen even kijken dan. Ja, amzooi. Voor de mensen die niet weten wat amzooi is, eigenlijk amzooi is een Surinaamse groentesoort. Wat een beetje, wat een beetje, hij is een beetje bitter, maar is wel lekker. Die moet nog omgeruimd worden. Dat is wel leuk om te kijken. Deze man is echt goed bezig. Kijk. Kijk die maar. Zie je? Hier zit echt heel veel tijd en energie in. Ik vind het echt netjes, heel knap. Heel mooi gedaan. Ja. Vergeleken met dat. Nogmaals het verschil. Ja. Ja, hier is echt niks aan gedaan. Ziet je? Zelfs de kleine tomaatjes die hangen er een beetje zielig bij. Kijk, dit is een bekende. Ja. Dit is gewoon de laurierblad. Zie je mensen? De laurierblad. Gewoon vers in de natuur. Die groeit hier gewoon. Ja. Leuk hoor. Mooi. En dan heb je natuurlijk weer de amzooi, die is echt groot geworden daar. Het lijkt wel of iedereen een beetje aan het zaaien is en dat de amzooi gewoon een beetje goed groeit. Nou, lieve mensen, kijk, hier ziet het er echt heel goed bij. Gewoon onder een net. Er zijn gewoon mensen aan het werk. Het is lekker zondag, lekker chill. Ja. Nou, lieve mensen, ik heb intussen heel veel mensen gesproken die echt druk nu bezig zijn met het verbouwen. Met de planten, met de zaaien, met het grond bewerken. Ze willen niet in beeld komen. Oké, dat respecteer ik heel erg. Maar ze hebben echt heel veel mooie verhalen verteld. Hoe het hier is. En het leuke ervan is, van zo'n tuin, van onze tuin, van onze kast, het is heel laagdrempelig. Je loopt even langs, je maakt zo een praatje met een bewoner dan, die zo'n, ik noem het maar een bewoner, iemand die zo'n tuin heeft, en dan ga je weer verder en dan twee tuintjes verder heb je weer iemand anders, maak je daar een praatje mee. Ja, dat vind ik wel leuk. Zeker. Ook deze is heel erg, die is pas gezaaid allemaal. Ik weet niet wat het is, maar het is allemaal pas gezaaid. Dit is de amzooi, wat nog een beetje overgebleven is. Oké, dit is de amzooi, mensen. De amzooi. Dan heb ik hier de soepgroente, de spitskool, de postelijn. En dit is koolvenkel. Rucola. En dan nog weer soepgroente. Ja. En die kan je gewoon gewoon pakken en er staat ook een prijs bij. Wat het kost. En die kan je dan afrekenen hoeveel je genomen hebt.
nog meer amsooi. Dan heb je, wat heb je nog meer? Hier spitskool. En dan heb je ook nog spinazie. En dan heb je hier ook nog sla. Regenboog snijbieten. Ja, meer spitskool. En dan uiteraard weer van dezelfde soort. En die, ja, deze man heeft heel goed in bakjes gedaan. Goeiedag. Elsie's tuintje. Ja. Jammer gelukkig is Elsie er niet. Hangt wel een grote slot aan. En even koekeloeren in Elsie's tuin. Het is echt een hele mooie Surinaamse sfeer afgegeven. Nou lieve mensen, dit was dus dan onze kas in Almere Buiten. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende keer. We komen dit keer wel ergens in mei, juni. En dan kunnen we kijken hoe het er dan bij zit. En misschien ga ik wel dit keer naar Utrecht. Want ik heb gehoord in Utrecht is ook een onze kas. En ja, gaan we daar dit keer even kijken wat daar te beleven valt. En hoe het er daaruit ziet natuurlijk. Okay, don't forget, share, like and subscribe. Until next time, bye bye.